Eis van 80 uur voor 15-jarigen. Gisteren werd de zaak behandeld. Een treurige zaak die vorig jaar veel aandacht kreeg. Tragisch ongeluk dat op 16 februari 2024 plaatsvond. Tussen twee boten in het Spaanse water. Er is toen een 16-jarige jongen, Ralf Gruppe, om het leven gekomen. Dat kwam nadat er een boot tegen de boot van Gruppe aanvaarde. Die jongen die sloeg overboord, is een zoekactie gestart en pas later werd het lichaam gevonden. Nou, degene die verantwoordelijk was voor die botsing is een jongen die toen 15 jaar oud was en nu 17 jaar oud. En hij heeft een straf te horen gekregen van, even kijken, 80 uur taakstraf, waarvan 40 uur voorwaardelijk met een proeftijd van 1 jaar. De zaak werd achter gesloten deuren behandeld, omdat hij ten tijde van het ongeval 15 jaar oud was. Maar in ieder geval valt er volgens het Openbaar Ministerie hem wel te verwijten dat hij zich niet verantwoord heeft gedragen als bestuurder van de boot en ook niet over de juiste papieren